de terugkeer van het water. Waar was het gebleven? De afgelopen maanden was het water ver te zoeken. Heel ver. Het land werd droger en droger. Gelukkig hebben wij de mist, waardoor er nog van alles bloeit en groeit. Maar het water in de sloot zakte dramatisch, sneller en sneller, tot er nog maar een klein bodempje overbleef. En toen kwam de regen. De visjes hadden ineens alle ruimte. Wat een wereld moet er voor ze opengaan. En wat is het heerlijk. Als het vocht weer in de lucht zit. Als je het zo lang hebt gemist. En de glinstering van het water. Daar geniet ik nog het meeste van. Ik kan er urenlang naar kijken. Het water stijgt en stijgt. Het grondwater gaat ook langzaam de sloot in. Zodat na de regen het waterpeil nog steeds hoger wordt. Millimeter. Maar nog niet genoeg. Laat het nog heel veel gaan regenen.